Gregor, vorige week start je niet vanuit de basis, vandaag wel. Wat ging eigenlijk allemaal mis? Ja, ik denk dat we de goals heel makkelijk weggeven. Ik denk dat je gewoon in de eerste helft ook een aantal mogelijkheden hebt. Als je die gewoon afmaakt, speel je toch een andere wedstrijd. En, ik weet niet hoe vaak ze op goal hebben geschoten, maar het ging veel te makkelijk. Het was natuurlijk warm op het veld, maar het leek wel of Den Bosch daar toch wat makkelijker mee omging dan ADO. Ja, omdat we bepaalde drukmomenten niet goed uitvoerden, kwamen zij goed eronder uit. Één of twee lange ballen gelijk rechtstreeks één op één bijna met Hugo. En dat was niet goed. We spraken elkaar voordat het seizoen begon. We hadden allemaal het idee van, nou, ADO is in de breedte sterker geworden als selectie. Twee wedstrijden gespeeld, 0 punten, 0 voor 6 tegen. Dat is natuurlijk een giga tegenvallen. Ja, tuurlijk. Dat is gewoon zonde. Je begint gewoon niet goed aan de competitie. Maar de competitie is sowieso nog heel lang. Maar we moeten wel even een paar dingen veranderen, denk ik. Stemming na afloop, natuurlijk dieptepunt. Ja, tuurlijk. Na de afgelopen wedstrijd van Heracles wil je gewoon vandaag revanche. Maar dat is helaas niet gebeurd. En het was gewoon een matige wedstrijd. Dan verwacht je 2-0 achter bij de rust. Nou, dan komt Aden Den Haag, die komt als herboren misschien die tweede helft het veld op. Eigenlijk maar één echte kans vlak voor tijd van Joel Zwarts. Ja, de nette stootkrachten misten we vandaag. Wat meer genadeloos te zijn. Ook de eerste helft, de tweede helft creëren misschien één of twee kansen, maar niet goed genoeg. Vorig seizoen had je natuurlijk een hele goede start. Dat is natuurlijk heel belangrijk voor een sfeer, want sfeer en resultaten houden allemaal met elkaar samen. Ja, zo'n begin doet de sfeer natuurlijk ook niet goed. Natuurlijk, sfeer krijg je alleen maar als je wint en niet als je verliest. Maar we moeten gewoon de koppen bij elkaar houden. Dat is zeker één ding wat heel belangrijk is. En het seizoen is nog heel lang, maar we moeten punten nu pakken. En dat is wel belangrijk. Volgende week naar MVV toe. Op dit moment is natuurlijk gewoon elke tegenstander niet te onderschatten. Nee, klopt. We moeten gewoon weer respect afdwingen. En ik denk dat MVV nu weer anders kijkt tegen ons naar vandaag. Maar ik zeg het je eerlijk, het maakt mij op een gegeven moment ook niet meer uit hoe we winnen. Maar als we maar gewoon de punten nu op een gegeven moment gaan pakken, dat is voor mij het allerbelangrijkste. Het hoeft niet mooi als je er maar pakt. Ja, dat ook voor het vertrouwen en ook voor het sfeer. En dat hebben we gewoon eventjes nodig nu momenteel.